Hallo bij Christel, ik heb een boodschap voor lichtwerkers weer. Welkom op mijn kanaal. Het orakel wat ik gebruik is het orakel van schaduw en licht. En het kaart die ik trok was 11 van Hooglanden. Het is tijd om dapper te zijn. Jij ziet licht in de oogjes van deze persoon, maar ook wel wat traantjes. En ze hebben een zwaard. Goed. Ga ik even lezen. Ik zet hem even hier neer. De elf van Hooglanden houdt niet van strijd. Dat ligt niet in haar natuur. Ze wil woordenwisselingen op een vreedzame manier oplossen. Maar als het moet, vecht ze ervoor. Ze laat zich nu zien dat jij ook middelen hebt om voor jezelf op te komen. Zelfs al ben je conflicten bijna uit de weg gegaan. En omdat je dit doet, doen anderen er hun voordeel mee. Het is tijd om een zwaard ter hand te nemen, om naar dat deel van jezelf te gaan dat weet hoe je standpunt moet bepalen, de waarheid moet spreken en je niet moet terugtrekken wanneer een conflict dreigt te ontstaan. Het kan onnatuurlijk lijken, verkeerd en angstwekkend. Deze elf weet dat. Maar nu is de tijd gekomen en het opgeven van waaraan je zo hard hebt gewerkt om conflicten en confrontaties te vermijden is niet langer goed. Houd stand, houd het zwaard vast. De elf van de Hooglanden zal bij je zijn en wanneer de dreiging voorbij is, zal ze je helpen je overwinning te vieren. Zie je mijn zwaard? Dat symbool staat voor kracht. Ik ben lang bang geweest om dit te gebruiken, maar ik moet nu sterk worden en het oppakken, zoals jij dat ook moet doen. De gedachte om het te hanteren, er is iemand of iemand ermee te bezeren, stemt me droevig. Maar ik weet wat er gedaan moet worden. Ik moet leren de goede strijd te vechten en te staan voor waar ik in geloof. Ofschoon mij verteld is dat ik niet agressief mag zijn, moet ik nu wel mijn wapens ter hand nemen tegen deze moeilijkheden en er een goed eind aan maken. Ik ga de strijd aan en daarom voel ik mij bedroefd. Maar ik zal onbevreesd en sterk zijn en doen wat ik moet doen. Ik mag mijn zwaard in mijn tranen baden. Maar ik zal niet langer aarzelen te gebruiken wanneer de opkomende dreiging vertrouwt. Op mijn angst van overwinning. Ik zal mijn kracht niet langer zo makkelijk weggeven. Ik neem terug wat van mij is. Waarzegging. De wapenstilstand is voorbij. Het is tijd om de waarheid te zeggen en sterk te zijn. Iemand is over jouw grens gegaan omdat hij of zij iets van je hebt zo graag willen bezitten zonder er zelf iets voor te doen. Dat kon worden gedaan door gebruik te maken van jouw vredelievende natuur. Maar genoeg is genoeg. Droevig als het is tijd om hier verandering in te brengen. De banden te verbreken tussen jou en diegene die zoveel van je hebben genomen. Nu wil je de strijd aangaan. Het is verdrietig. Ja, de elf van de Hooglanden is bedroefd voor jou. Maar sta niet toe dat je zelf bescherming over het hoofd ziet door angst en schuldgevoel. Geef jezelf de eer, neem het zwaard op en trek niet terug. Ja, alle lichtwerkers moeten dapper zijn. Er zijn misschien conflicten wat ze moeten verbreken, dingen, oude patronen loslaten, maar ook strijden tegen ja, de duisternis in de wereld. Dan mag je ook je zwaard vertrekken en dapper zijn. Je waarheid spreken. Als je niet met deze wereldleiders eens bent, dan laat je stem horen. Maar ook in de thuissituatie of zo. Alles wat je niet goed voor je is, ga die strijd nu aan. Gooi het bijltje er niet bij neer. Je bent een strijder. Ook het doet het zeer, want je bent vredelievend. Maar soms moeten dingen gebeuren. Wat je niet leuk vindt en wat extra pijnlijk is voor je. Maar je kunt het, je kunt deze strijd aangaan. Je bent dapper. Even kijken, wat stond er nog meer? Ja, je houdt helemaal niet van woordenwisselingen, maar het moet gebeuren. Je houdt niet van conflicten.
Ja, maar nu is de tijd gekomen en het opgeven van waarvan je zo hard hebt gewerkt om conflicten en confrontaties te vermijden is niet langer goed. Houd stand en houd het zwaard vast. Want als deze dreiging voorbij is, zal ze je helpen je overwinning te vieren. Ja, vertrouw dat de overwinning komt. Strijd ook tegen al het onrecht in de wereld. Ook al heb je tranen in je ogen staan, je hebt ook licht in je ogen. En de wapenstilstand gaat straks, is voorbij. Het is tijd om de waarheid te gaan zeggen en sterk te zijn. Iemand is misschien over je grens heen gegaan. Dus wees dapper. Ja, het is misschien een moeilijke tijd. Word niet angstig en voel je eigenlijk niet schuldig. Trek je niet terug. Geef eer aan jezelf en neem het zwaard op en trek niet terug. Dus ga de strijd aan. Ook al kost het verdriet. Vecht deze strijd uit waar je in zit. En je bent krachtig. Je bent niet meer bang om dit zwaard te gebruiken. Dus het is natuurlijk niet letterlijk een zwaard. Maar de gevechten in jezelf moeten ophouden. De conflicten die je hebt met jezelf en met andere mensen moeten ophouden. Dus trek de strijden. Hè? En verdedig jezelf en kom voor jezelf op. Dat wil deze kaart zeggen. Kom ook op voor de wereld. Laat je licht schijnen. Kijk, deze persoon heeft ook licht om de heen. Zie je dat? Dus laat dat licht schijnen. En ze hebben ook nog licht in de hand ook. Ja, jullie zijn lichtwerkers. Dus als je niet conflicten met mensen in je omgeving hebt, dan kom dan voor de wereld op. Laat je licht schijnen over de wereld. Dat is hard nodig voor alle lichtwerkers. En dapper zijn, hè. Doorzetten, laat je niet gek maken. En ga niet in angst zitten. Dus, in ieder geval de boodschap voor de lichtwerkers. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!